Pier en Marieke's jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Autowoskje. Op de squallen van Pier en Marieke gaan ze een actie op touw zet. Een actie om yield in te samelen voor de honger in Afrika. De band moeten alle jaar karwijkers doen dat ze yield maar verdienen kunnen. Autowoskje, zei juf. Als je er nog doen? Ja hoor. Die voor je? Usjes? Us mem is voort met de auto. Te let. Dus hij had hem van de mond krek wasken. Hij zit onder de vogelskiet. Je meid? Nee, je. De auto. Oh. Misschien zit er wel weer wat op. Denk het net. Hoeveel? We kunnen de vogels wel een handje helpen. Hè? Ja. Hoe was het dan? Wacht je maar. Pier draaft naar het hok. In een omslag is er weer om. Zo. Die blaaspiepke? Wat was daarmee? Hier hebben we een keer mijn skettennommers. Mijn van die papieren pilkjes. Wist je nog wel? Maar ik kist ik wel maar bijen zitten. Bijen? Ja. Dit is een witte bijen hier. Die binnen heel licht. Veel maar ze jouwen een hoop smurrie. Zo maar. Pier liet het bijken in een plastic buis glieden en shit op de deur van het hok. Wauw! Die zitten lekker, hé? Oh, en krekt echt. Krekt vogelskiet. Ja, precies. Dat bedoel ik. Pluk domme bijen. Ik shit wel. Al gauw had Marieke een ammerke vol bijen. Pier luidt op een knippels achter de hagen en shit de ene naar de oren op de auto onsmots. Oh, maar kijk een keer zitten. Jawel. Nog een peer. Dan is het wel genoeg. Dus hij het zo raar op Sjen. Hij zal wel leuk worden. Net op us. Op een vogels vanzelfs. Hij mij blij wezen dat wij hem helpen willen mijn auto wasken. Oh. Ja. Oh. Ja. Dan houd ik nou maar op. Kom eens. Wat was mij dat prepke? Oer de schutting, Sjen. Ja. Hij stiet er. Wat? De auto van Borman. Zo zelfs maar. Hij glimt eroer, Saskin. Was die ik? Hast nog bijen? Ja, genoeg. Kom op dan. Allee. Precies op het vooruit. Maar Pier, ik Werk. weet net. Geef me die bijen. Het is van de eerste bandje Zuid-Afrika. Als de auto van Boerman hielendal onder het buis op zit, rom je Pier en Marieke alles op wat ze broekt had. Maar het gezicht, zo onschuldig mogelijk, zetten ze eerst naar Pier zijn haita. Heid, mij weer de auto wasje. Van €4. Van de honger in Afrika. Nee, het spijt me. Maar ik ga hem krijg wasken. Hij is zoekerskin. Zoekerskin? Had hij die vogels net zoen, dit jaar al je roer vliegen? Wat? Oh, dat meest net. Pier zijn huid stoot de kamer uit naar de auto. Vol alle donders. Hoe is het mogelijk? In een oerkwartier, die rotbesten. Ik ging van voor naar voor beginnen. Of wij. Nou goed. Wat je met graag willen, ik ga de zak in nog meer horen. Je kunnen elk €4 verdienen. Hoi, hoi. Hey. Maar dan moet ik goed skin, hè? Goed, wie dag is best. Ja, wie nog is best? Het is voor de beide band nog een heel karwei om de auto weer skin te krijgen. De bijen gaan nu weer plakken maken. Het valt nog net daar om alles weer skin te poetsen. Maar na een uren gaan ze alle sporen uitwist en glimt de auto weer als tevoren. Zo. Hé? Zo'n shit is leuker als autowasje. Maar we hadden €10 verdienen. En nou nog maar de boorman. Die auto is nog grutter. Ken haast niet meer. We gaan eerst naar huisheid om het jild. Kom mee. Als Pier en Marieke de kamer inkomen, luidt hij het krek de telefoondel. Clear.
Saskia als boter. Of, wat zei hij het ook alweer? Zoekerskin? Oh ja, als zoeker. Mijn nou zielt, ha? Nee, apenkoppen dat je minnen. Ik ben het jild al kwijt aan Borman. Om Borman? Oh. Hoezo? Ja, doe maar net zo'n onnozel, jonkje. Borman bellen krijgt dat hij mij de auto naar de garage mast. Met een waskstritten. En wie geen vogelskiet wat er op zijn auto zit. Maar wie aardig lulk. En hij zou je de rekken brengen. Want er wie maar één hoes maar witte bijen in de tuin. Dus je hem kan een fluitje naar je hem jild. Fluitje? Fluitje, ja. En wie die in bad nog met een fluitje kan als Jim? Nee. Vogels! Oh. Ja.